De gepensioneerden die hebben in vergelijking met anderen van een aantal jaren geleden nu een veel actievere rol in de samenleving of ze eisen een actievere rol in de samenleving. Maar dat moet allemaal geordend zijn. Vandaar dat het BBGO, en dat is dan de Belangenbehartigingsgroep van gepensioneerden in overheidsdienst, die heeft er dan vandaag, vrijdag, een seminar gehouden waarbij verschillende inleidingen zijn gehouden. De groepen, de personen die aanwezig zijn, die zijn dan verdeeld in werkgroepen en zij zullen dan verder inhoud en vorm geven aan wat zij willen. We spraken over deze dag met BBGO-voorzitter Renate Wouden-Bugwandas en zij vertelt wat het grote doel is van deze dag en wat zij uiteindelijk hiermee willen bereiken. Het seminar heeft als thema de plaats van de senioren in de Surinaamse samenleving. En het doel is, eigenlijk het thema zegt het al, dat wij als senioren nou onze plaats gaan opeisen. Ja? En met dit seminar willen wij dus aandacht vragen van die overheid voor onze noden en wensen. En zelfs voor een deel, want niet alles zal vandaag besproken kunnen worden. Het is ook een eerste aanzet om te komen tot een grotere discussie, waarbij dus natuurlijk over meer gesproken zal worden. Wij als BBGO zijn namelijk de mening toegedaan, en dat merken we gewoon in de praktijk, dat er onvoldoende aandacht wordt geschonken aan de noden van de seniorenburgers. En wanneer wij dus als organisatie een schrijver richten, dan gebeurt het vaak dat we dus niet ontvangen worden, dat er ook dus niet wordt gecommuniceerd met ons. En dat geeft dus wat aan. Dat geeft aan dat men een heel ander idee heeft over senioren, alsof van je hebt je werk gedaan, blijf dan maar thuis en dan moet je maar doen en laten wat wij dus eigenlijk voorschrijven. Maar dat kan niet, want wij zijn senioren van 2019 en we zijn geen senioren van 18 zoveel of van 19 zoveel, waarbij die groep natuurlijk hard heeft gewerkt, dus die zelf harder, maar het was ook een andere tijd. De senioren van nu gaan zo lang mogelijk mee met alles wat de wereld te bieden heeft. En dat merken we ook in het dagelijks leven. En we merken ook, de statistieken hebben dat uitgewezen bij de eerste inleiding, dat nu, dus in 2019, je veel meer senioren hebt dan de 30 jaar geleden. Dus het aantal senioren neemt toe. Ja? En dat betekent natuurlijk dat ook dat de problemen en dat de noden ook toenemen. Maar waar moet je dus naartoe? Wie luistert naar je en wie is bereid je te ontvangen? En wij willen dus de overheid, indien de overheid dus sliep wakker schudden en zeggen van hier zijn we. Het is de bedoeling dat wij het verslag van vandaag natuurlijk zullen aanbieden aan verschillende ministeries, aan verschillende ministers, zullen we dat aanbieden. Maar heel belangrijk is dat we het ook gaan aanbieden aan alle politieke partijen. Waardoor, dat hopen we, dat zullen we ze ook mee delen, dat ze dat wat vandaag wordt besproken ook meenemen in hun politiek partijprogramma. Want het is heel belangrijk om daarmee rekening te houden. Wij van BBGO zijn dan ook van plan, dat hebben we ook wel aangegeven, om een pressiegroep, het woord is misschien niet zo mooi, maar we zullen wel een pressiegroep samenstellen om te voorkomen dat het verslag van vandaag weer in een lade verdwijnt en dat niemand daar aandacht aan zal schenken. Wij zullen echt ervoor zorgen dat wat op kort termijn uitgevoerd moet worden, ook uitgevoerd zal worden. Dat kort termijn geen lang termijn wordt of nooit termijn. Dus die pressiegroep is er al als het ware. En we zullen dus op toezien dat het wordt uitgevoerd. En we hopen dat na vandaag, na dit seminar, dat de overheid op andere gedachten gebracht kan worden. En ons dus zal ontvangen. Daar waar we dus gevraagd hebben om ontvangen te worden, om dus te praten over de problemen de senioren raken. En samen met de overheid dus te zoeken naar oplossingsmodellen. Want wat erg belangrijk is bij BBGO, wij klagen niet. Wij
geven aan wat de problemen zijn, maar wij zorgen ook altijd voor oplossingsmodellen. Dat zal vandaag ook het geval zijn. Ja toch? Want praten over het negatieve is makkelijk. Maar wat is jouw oplossingsmodel? Wat stel je voor? Hoe zie je dat zelf? En als je zelf senior bent, dan moet je toch wel een idee hebben van hoe die problemen opgelost kunnen worden. Dus op die manier gaan wij te werk. En we hopen dus dat de overheid vanaf vandaag meer rekening met de senioren zal houden. Is het zo erg gesteld met de positie en de rol van de seniorenburgers, mevrouw Wouden, als men toch op deze wijze aandacht vraagt aan de regering en aan alle andere actoren in die gemeenschap? Ja, maar dat wat ik zeg, het zal misschien komen omdat de senioren van een aantal jaren geleden meer mensen waren die thuis bleven en op hun kleinkinderen pasten en eigenlijk niet meededen met het actief leven in Suriname. Begrijp je niet? Dus daar zal het misschien aan liggen hoor. Ik weet het niet, maar als we dus nu merken, dan zien we dus dat senioren overal te vinden zijn. Niet alleen in het uitgangsleven, ze genieten van hun leven, maar ze participeren ook in maatschappelijke organisaties. Toch? En dat geeft aan dat ze gezien en gehoord willen worden. En ze willen hebben dat men rekening met hun houdt. En dat gebeurt dan niet, want het is natuurlijk een speciale groep. Als je je hele leven lang al hard hebt gewerkt. En we weten allemaal dat onze ouders en grootouders, en wij natuurlijk ook dus mijn leeftijdsgenoten hoor. Wij hebben gewerkt een tijd toen er geen digitale zaken nog waren. We moesten met een tijdmachine werken. Openbaar vervoer was slecht, auto's waren er nauwelijks, noem maar op. Dus we hebben hard gewerkt, vreselijk hard gewerkt. En je wilt toch wel een rustige oude dag hebben. Bijna probleemloos om het zo te zeggen. En niet alleen natuurlijk de overheid moet daarvoor zorgen, ook andere maatschappelijke organisaties moeten daarvoor zorgen. Maar de overheid zal dus bij deze een voortrekkersrol moeten hebben om het voorbeeld te geven hoe het moet. En dat pissen we eigenlijk bij de overheid. Dus we hopen dat er hierin dus een verandering in komt. Maar hoe wordt er invulling gegeven aan die dag? Wat doen jullie precies daarbinnen? Oké, er waren dus 3 inleiders. Eén heeft het gehad over gezondheid. De tweede heeft het gehad het nut van jou verenigen. Dus om een bond op te zetten. Dat is heel belangrijk. Want als je wil strijden, als je je plaats wil innemen in die samenleving, zou je dat collectief moeten doen. Je kan dat niet als één persoon doen. Dus we gaan voor dat de mensen, de gepensioneerden, zich meer gaan organiseren. En het derde was dan een inleiding over de situaties in die bejaardentehuizen. En de bedoeling is nu, na de pauze, dat er daarover gediscussieerd gaat worden in 9 groepen. Zullen er dus discussies ontstaan. En dat wat ik zeg, de mensen stellen een probleem. Dus je hebt een probleemstelling, maar de discussiegroepen gaan ook zorgen voor een oplossingsmodel. En dat gaan we dus aanbieden aan dus, de regering. 1 dag van presentaties en 1 dag van discussie is voldoende? Nee, natuurlijk niet. Maar kijk, u hebt al gehoord, wij hebben maar 3 inleiders. Maar vandaag konden we niet praten over educatie, recreatie en veiligheid. Dus er zijn nog meer punten waarover gesproken moet worden en waarover gediscussieerd moet worden, die ook belangrijk zijn. Maar u begrijpt, 1 dag kan je nooit zoveel doen. En we moeten rekening houden met onze leeftijdsgenoten. Dus we zijn hier tot 3:30 middags bezig. En het is de eerste aanzet dat we gegeven hebben. En de volgende keer komen dan de andere items aan de beurt. En dan zien we wel, als we dus een overal seminar moeten organiseren, waarbij er ook misschien jongeren zullen deelnemen. Want wat we vandaag hebben gedaan zijn alleen maar senioren, omdat het gaat om hun problemen. Maar we zijn de mening toegedaan dat je ook de jongeren erbij moet betrekken. Waarom? Als je nu reeds als jonge man, jonge vrouw bewust bent dat je oud gaat worden, ja, dan moet je nu reeds binnen jouw netwerk, binnen jouw bedrijf of waar je ook werkt, ervoor zorgen dat je oude dag goed geregeld wordt. En dat ontbreekt bij de meeste vakbonden.
Ze werken voor het heden, maar ze werken niet voor na je pensionering. Want het blijkt dat wanneer de mensen met pensioen gaan, ze bepaalde voorzieningen die ze hadden in de actieve tijd niet meer krijgen omdat ze met pensioen zijn. En we hebben het nog erger is het dat sommige bedrijven langzaam iedere keer iets weghalen bij de gepensioneerden. Omdat waarom? Ze zijn niet georganiseerd, ze hebben geen bond. Dus de directeur doet wat hij wil met die gepensioneerden. Die klachten hebben we, vooral bij de parastatale bedrijven en bij de particuliere bedrijven gebeurt dat. Dat ze dus 5 voorzieningen hadden en na 5, 6 jaar hebben ze 0 voorzieningen. Maar waar moeten ze gaan? Wie gaat ze helpen? Niemand helpt ze, want ze zijn niet georganiseerd. En als je alleen staat, kan je zeggen, ik ga naar de minister. Ja alleen. Nee, dat kan niet. Dus wij gaan ervoor, dus dit seminar van vandaag, willen we de mensen ook motiveren om dus zelfstandig organisaties op te zetten, dus bonden op te zetten, zodat ze dus kunnen strijden. Want wij zijn voor gepensioneerde ambtenaren. Maar wat about de parastatale bedrijven, wat about de particuliere bedrijven? Die moeten ook hun eigen bond hebben om te kunnen opkomen voor hun rechten. Begrijp je niet? Wij kunnen niet alles. Laten er meerdere bonden ontstaan en dan kunnen we samen, wij kunnen ze wel ondersteunen, want samen zijn we sterk en dan kunnen we samen ten strijde trekken. Want zonder strijd geen overwinning. Het is de tijd dat men na de pensionering lekker in een luistoel zou gaan zitten of in een hobbelstoel. Dat is voorbij. Nee, kijk, je hebt mensen die natuurlijk als ze met pensioen gaan willen ze in die luie stoel zitten, ze kunnen zitten. Dat is geen probleem. Maar het gaat om die grotere groep die eigenlijk meer wil. Toch? Maar ook die groep die in die hobbelstoel gaat zitten heeft problemen. Want wanneer die ziek wordt, dan krijgt die dat problemen. Betalen voor medicijnen, betalen daarvoor geen tekort aan medicijnen. Ook die in die stoel zit, kan het probleem ervaren van ik had een voorziening en plotseling na een jaar zie ik dat ik geen recht meer heb op tandheelkundige voorziening. Of een bril kan ik niet meer kopen via een organisatie, dus bij een werkgever, bij ex-werkgever. Dan zit je in die stoel, maar niemand gaat je helpen. Dan ga je in die stoel blijven zitten. En wat ik zeg is de klachten die we gehad hebben van leden, want we hebben ook leden die hebben gewerkt bij parastatale bedrijven. En we zijn er echt van geschrokken dat ze in 5 jaar tijd bij sommigen hebben ze alle voorzieningen gewoon weggehaald van de mensen. En de mensen zitten zonder tandheelkundige behandeling, brillen en weet ik veel wat. Weet je wel, anderen kregen ook een vakantiegeld, ze kregen geen vakantiegeld meer. Ze hebben alles weggehaald. Maar voor deze klachten kunnen ze niet terecht bij BBGO? Nee, kijk, maar wat moet dus kijk, ze kunnen terecht, we kunnen ze alleen maar aanhoren. We kunnen ze alleen maar aanhoren. Waarom? We zijn in feite voor de gepensioneerde ambtenaren. Toch? Wij kunnen niet, en kijk, het is ook lastig, want hoeveel leden van parastatale bedrijven hebben we? Misschien 100. Toch? Misschien 100. Je kan niet en van die 100 zijn ze weer van verschillende bedrijven. Laat ik zeggen dat iemand komt en 5 leden hebben we. Toch? Hoe ga je naar de minister om te zeggen, je komt hier praten voor 5 mensen? Begrijp je niet? Je hebt de massa nodig. Want er zijn meer gepensioneerden, er zijn niet maar 5 gepensioneerden. Je hebt de massa nodig. Dus de parastatale bedrijven moeten zich nu gaan organiseren en ook de particuliere bedrijven moeten zich gaan organiseren. Daar zijn we 100% mee eens om ze te ondersteunen en ook omgekeerd, want dan kunnen zij ons ook ondersteunen. En wij willen ook naartoe gaan dat vakbonden ons ook ondersteunen en wij ondersteunen ook de vakbonden. Laat ik gelijk zeggen dat de vakbonden die aangesloten zijn bij KOL, die hebben ons wel ondersteund. Laat ik dat gelijk zeggen, die hebben dat wel gedaan bij onze laatste straatactie. Ja, het contact is ook met meneer Hugo Blanker is er, dus zij ondersteunen ons. Maar er moet meer vanuit de vakbeweging gedaan worden voor toekomstige gepensioneerden en voor gepensioneerden. Daar gaan we dus wel voor. Want dan heb je een goede oude dag. Dus wat je nu zaait, zal je later oogsten. Maar als je niet hebt gezaaid, ga je later niet oogsten. En dat zien we gebeuren. Toch? De mensen gaan met pensioen een heleboel problemen. Maar dan vraag je af, maar wat heeft dan die vakbond gedaan?
dit moest toch door de vakbond zijn geregeld toen. Nee, het is nergens getekend. Dus weghalen van de lijst. Dat gebeurt er.